Dag lieve YouTubers, hier ben ik weer een keertje. Nu ga ik een tweede gedicht aan jullie voordragen uit wederom weer het nieuwe gedichtenbundel van mij, wat ik door mijn ogen zag. Dit gedicht heet Fleurige Vlinders. Drie vlinders vliegen van bloem in de lucht, zonder enige zucht. Ze zijn vrij in de wind en worden zeer door menigeen bemind. Mooie kleuren in de zon, ik wou dat ik dit allemaal kon. Ze lijken op parelmoer, zo mooi, zo prachtig en ook stoer. Nou, daar heb ik deze mooie vlinders onder het gedicht erbij laten doen door de illustrator. En de illustrator is mijn man in dit geval, die heeft voor de plaatjes gezorgd. Nou, lieve YouTubers, ik hoop dat jullie dit ook weer een heel erg mooi gedicht hebben gevonden van mij. En als jullie nog, laat even wat weten, een reactie misschien op de reactiebalk, of jullie het ook leuk vinden dat ik dit vaker ga doen voor jullie. En tot een volgende keer maar weer, zou ik zeggen. Dag, lieve YouTubers en ook de nieuwkomers die ik nog even bedanken wil dat ze zich bij mij hebben geabonneerd. Bij deze laat ik jullie dat nog even weten. Tot een volgende keer. Dag.